Lieve dames en heren, van harte welkom, ook namens natuurlijk iedereen. Ik zal maar eerlijk zeggen, normaal ken ik alles uit mijn hoofd. Hè. Als u naar een theatervoorstelling gaat, dan weet u het, dan maak ik grappen. Maar nu kan ik gewoon voorlezen, welkom hier op het Museumplein. Mijn naam is Karin Bloemen. Ik ben vrouw. Ik ben moeder. Ik ben entertainer. Op alles ben ik even trots. En ik mag vandaag hier voor jullie spreken. En dat vind ik heel bijzonder. Deze manifestatie heeft als thema terug naar de basis. En natuurlijk zeggen ze dan, de basis is ons grondrecht. En dat is al het begin. Maar het is ook terug naar de basis respect hebben voor elkaar. Terug naar de basis vrijheid voor iedereen. Ongeacht zijn of haar overtuigingen. En jullie dachten misschien straks even, hoezo nou dat liedje Everybody Needs Somebody? Maar ja, dat nummer is voor mij, en dat staat voor mij, zeker in deze tijd, als een heel belangrijk gegeven. En sluit ook aan bij het thema van vandaag. Weet je wat, we hebben elkaar zo hard nodig. Dus sluit nooit iemand uit. Niemand. En dat lijkt zo vanzelfsprekend, want wie kan daar nou tegen zijn, toch? Maar de afgelopen jaren hebben we helaas gezien dat dat steeds minder vanzelfsprekend is dan het zou moeten zijn. En ik durf te zeggen dat ik een soort specialist ben als het gaat om dit onderwerp. Ik ben jarenlang homomoeder geweest van Nederland en ik ben het nog steeds. En ik heb in die rol altijd gecommuniceerd dat iedereen er mag zijn. En dat iedereen gezien mag worden. En ook dat lijkt zo vanzelfsprekend, hè? Als je dat zegt. Natuurlijk mag iedereen gezien worden. Wie kan daar nou tegen zijn? Maar in onze hedendaagse cancelcultuur blijkt dat je aan allerlei voorwaarden moet voldoen om serieus genomen te worden. En erbij te mogen horen. Er zijn bepaalde dingen die je niet mag vinden. En al helemaal niet hardop mag zeggen, want dan ben je gewoon de klos. We weten allemaal voorbeelden te over. En dan heb ik het nog niet eens gehad over de hedendaagse censuur. Op social media bijvoorbeeld. Opvattingen die te afwijkend zijn worden simpelweg geblokkeerd. En dat is dan welkom in Nederland 2023. Ik denk dat ik ook mag zeggen dat ik best heel veel weet op het onderwerp vanwege mijn eigen achtergrond. Je zou kunnen zeggen dat ik mijn hele jeugd gecanceld ben. Ik kom uit een gezin dat geterroriseerd werd door seksueel misbruik door mijn stiefvader. Ik was voor hem geen persoon, ik was een gebruiksvoorwerp. Ik werd als persoon helemaal niet gezien, laat staan serieus genomen. En voor mij werd het daarom heel belangrijk om in mijn hele verdere leven wel gezien te worden. En het werd heel belangrijk voor me om andere mensen te laten zien. En dan vooral mensen die een beetje anders zijn dan gemiddeld. Want iedereen heeft zijn of haar eigen verhaal, eigen verleden, eigen strijd en eigen verlangen om gezien te worden en een plek te krijgen op onze wereld. En juist die afwijkende mensen, die blijken zo interessant te zijn. Juist omdat ze vaak al van jongs af aan niet passen bij de meerderheid. Niet passen bij het narratief, om het maar zo te noemen. Kijk, daardoor zien ze dingen die andere dingen niet zien. Sterker nog, zij durven dingen te zien die anderen niet durven te zien. Want als één ding in de afgelopen jaren wel duidelijk is geworden, wat is het toch ontzettend eng voor mensen om iets te vinden dat afwijkt van dat narratief. Ik denk zelf eigenlijk dat de hele cancelcultuur gekoppeld is aan precies die angst. De angst om buiten de groep te vallen en er niet meer bij te horen. Om die angst te bezweren, ga je mensen met een afwijkende mening gewoon cancelen. Want dan hoef je niet meer naar ze te luisteren. En dan blijft de groep, het narratief, keurig in stand. Terwijl juist die afwijkende mensen die door hun aangeboren sterke karakter of gewoon door de ellende die ze hebben overwonnen in hun leven, vaak die dingen juist veel scherper zien. Ze moesten in hun leven ook leren
om dingen scherper te zien. Simpelweg om te overleven. Ja, nu voor je de telefoon. Toch? Het omgekeerde is natuurlijk ook waar. Als je belevingswereld wel comfortabel binnen het narratief valt, is er natuurlijk het gevaar dat je een beetje lui wordt. Dan krijg je zinnen als, het is nou toch eenmaal zo? Het is toch altijd zo geweest? De krant die ik lees is toch altijd een kwaliteitskrant geweest? Daar ga je toch niet ineens aan twijfelen? Je trekt toch niet de autoriteit van de wetenschap in twijfel? Zeg, wie denk je wel dat jij bent om te denken dat jij het beter weet? Ik heb het al zo vaak gehoord. Ja. Vorig jaar heb ik een theatershow gemaakt met de titel Waar waren we gebleven? En dat ging min of meer over dit onderwerp. En de show is afgelopen kerst op televisie uitgezonden. En volgende week met Pasen wordt hij weer opnieuw uitgezonden. Ja, super gaaf. En ik moet eerlijk zeggen met de complimenten aan de Omroep Max, die het aandurft om dit te laten zien. Ja, echt. Applaus voor Omroep Max. Ja. En heel vaak vragen mensen dan, geef nou eens één zin waar die show over gaat. En dan zeg ik, het is eigenlijk heel simpel. De tweedeling in onze maatschappij. Aan het eind van de voorstelling doe ik een oproep waar ik nog steeds helemaal achter sta. Namelijk, blijf altijd met elkaar in gesprek, hoe verschillend jullie meningen ook zijn. Blijf praten. Oftewel, sluit alsjeblieft nooit iemand uit. Ook als iemand komt met een mening die morrelt aan het narratief. Wees er niet bang voor. Luister. Blijf luisteren. Altijd. En dan roep ik iedereen die kijkt en het niet wist, alsjeblieft, luister. Jaren geleden heb ik eens een keer een liedje opgenomen wat hier eigenlijk een beetje over gaat. Het gaat over eigen keuzes maken, onafhankelijk van wat de buitenwereld van je verwacht. En voor het maken van eigen keuzes heb je een beetje lef nodig. En ooit zag ik een bordje met erop de tekst, het meervoud van lef is leven. En dat klopt. Dus daarom het liedje Lef, even als tussendoortje. Ik word zangeres. Ze
het niet, maar voor haar was het er ongekend succes. Iedere dag heb je opnieuw de keus, ren je door of gooi je rigoureus. Je bestaan overhoop, weg de onzin, het gejaag en het gedoe. Heb je het lef, dan is het nooit te laat om te beseffen dat het zo niet gaat. Rijken niet naar de hemel, maar halen naar u toe. In ons hoofd klinken de stemmen nog van vroeger. Van geef niet op, je kunt het wel als je je best maar doet. Dan een doodsbang om te falen, maar die kop die moet je halen. Tot je niet meer weet waar je het zoeken moet. Iedere dag heb je opnieuw de keus, ren je door. Je bestaan overhoop, weg de onzin, het gejaag en het gedoe. Heb je het lef, dan is het nooit te laat om te beseffen dat het zo niet gaat. Rijk niet naar de hemel, maar haal het naar je toe. Geloof dat maar van mij. Dus bal je vuisten niet, hou je handen open. Kijk in plaats van steeds omhoog, een keer opzij. Ik heb nog een stukje. Nou ja, ik wilde ook nog heel graag vertellen. Een jaar geleden ongeveer is de commissie Hamer opgericht. En ik ben trots dat ik daar de ambassadeur van mag zijn. En deze commissie is opgericht met de doelstelling om de problematiek rond seksueel grensoverschrijdend gedrag en seksueel geweld aan te pakken. En telkens weer blijkt uit onderzoek dat dit probleem heel erg diep in onze maatschappij verankerd ligt. En het is natuurlijk een illusie om te denken dat het aanstellen van een commissie dit probleem gaat oplossen. Ja, maar het is wel heel goed om dat het daardoor op de agenda geplaatst is. Want je moet ergens beginnen. Elke stap is er één. Dus ik ben heel blij met de commissie Hamer. Ja toch? Ik hoop jullie ook. Sorry, ik maak het mezelf ietsje makkelijker. Bloedheet. Weet je, het is, ik geef regelmatig lezingen over dit onderwerp. Bijvoorbeeld voor hulpverleners of voor de zedenpolitie. En wat ik dan vaak merk is dat de intentie van de hulpverleners vaak heel goed is. Maar dat ze niet zo goed weten hoe ze ermee om moeten gaan. Dat is ook echt heel moeilijk. En ha jongens, ze zitten met vragen als hoe werken de mechanismes nou eigenlijk? Hoe gaat dat eigenlijk in zijn werk als het gaat om incest? Hoe gaat een slachtoffer om met schaamte, met schuldgevoel? En ook, hoe werkt het eigenlijk in het hoofd van een dader en een pleger? Hoe werkt dat? Hoe is het mogelijk dat iemand tot dit gedrag komt? Hoe komt het dat een vader zijn eigen kind zo beschadigt dat het de rest van het leven pijn, verdriet, vernedering blijft voelen? Een van de belangrijkste dingen waar ze natuurlijk tegenaan lopen is dat de situatie van misbruik, of het nou in een gezin is of in een andere situatie zoals een werksituatie, per definitie geheim is. Een dader zal het nooit vertellen
Een kind zal het nooit vertellen. Het is niet zo bekend bij de buitenwereld en zolang dat zo is, blijft de dader, de pleger, beschermd. De grote drempel die genomen moet worden is natuurlijk, praat erover. Alsjeblieft. Want zolang het slachtoffer er niet over praat en er niet mee naar buiten treedt, beschermt het slachtoffer zelf de dader. Mijn advies aan hulpverleners, mochten er mensen tussen zitten vandaag, probeer een situatie te creëren waarin het voor een slachtoffer veilig is om over te praten. Dat is altijd de eerste stap, veiligheid. Dat is de eerste stap naar heling. En daarnaast is er wat voor mij betreft ook nog een grote verantwoordelijkheid voor ons. Voor iedereen in onze maatschappij. Het is inmiddels echt algemeen bekend dat deze problematiek heel erg vaak voorkomt. In elke schoolklas zitten wel een paar kinderen met een vreselijke thuissituatie. En door de afgelopen lockdowns en avondklokken is dat nog vele malen erger geweest. Niemand kan nu zeggen, oh dat wist ik helemaal niet, gebeurt dat? Ja. Dat gebeurt. Het is algemeen bekend en geloof me, het leed is groot. Dus dat betekent wat mij betreft dat iedereen zijn verantwoordelijkheid heeft op ogen en zijn oren open te houden. En bij elk vermoeden van misbruik of seksueel geweld aan de bel moet trekken. Want door de andere kant op te kijken, hou je alles in stand. En als ik heel hard ben, ben je dan eigenlijk mededader. Ook voor de omstanders geldt dat ze een bepaalde schaamte moeten overwinnen om over dit soort dingen te praten. Maar ik kan je zeggen, als ervaringsdeskundige, om maar eens een heel mooi woord te gebruiken. Je hebt echt maar één iemand nodig die het lef heeft om die schaamte te overwinnen. Eén persoon kan in een mensenleven genoeg zijn om die enorme drempel te nemen en het wiel van de heling in gang te zetten. Zoals ik al zong. Everybody needs somebody. Somebody. We zijn hier allemaal bijeen onder de vlag van Vrouwen voor Vrijheid. En ik moet eerlijk zeggen, ik heb altijd enorm de hoop dat juist vrouwen durven om zelfstandig na te denken. We leven al heel lang in this is a man's world. Dus vrouwen hebben eeuwenlang geleerd om zich ten opzichte van het mannen gevormde narratief positioneren. Eigenlijk was je als vrouw per definitie al anders. En hopelijk is de psychologische bijwerking van eeuwenlange onderdrukking dat vrouwen hebben geleerd altijd eigenwijs te zijn. Onafhankelijk, eigenzinnig en vooral vrij. Dus meiden, het is aan jullie. Het is vreselijk, jullie blijven nog heerlijk in de regen staan. Ik strap straks in de auto, want ik moet weer optreden in het theater. Maar ik wil jullie danken dat jullie hier zijn. Ik wens jullie nog heel veel plezier met iedereen die komt spreken en zingen en muziek maken. En ik wil afsluiten met de hoop dat wij, ondanks alles, aan het begin staan van een nieuw tijdperk. Een tijd van bewustwording, van verbinding, als reactie op die periode van angst die we hebben meegemaakt. En welk nummer is er nou meer geschikt voor dan dat liedje uit The Wizard of Oz? Vandaag is de eerste dag van je rest van je leven. This is a brand new day! Everybody look around, cause there's a reason to rejoice, you see. Everybody come out. Let's commence to sing joyfully. Everybody look up and feel the hope that we've been waiting on. Everybody be glad, cause our silent fear and dread is gone. Freedom you see, it's got our hearts singing so joyfully. There's a reason to just rejoice, you see. You owe it to yourself to check it out. So can't you feel a brand new day? Can't you feel a brand new day? Can't you feel a brand new day? Shining just for us. Everybody wake up into the morning, into happiness. Hello world, it's like a different way of living now. And thank you world, I've always known that we'd be free somehow. Freedom you see, the heart singing so joyfully. Just look about, who would do yourself to check it out. Into the morning, into happiness. Hello world, it's like a different way.
will come out just one day. Everybody wake up into the morning, into happiness. Hello world, it's like a different way of living now. And thank you world, I've always known that we'd be free somehow. In harmony, we show the world that we've got liberty. It's such a change for us to live so independently. Freedom, you see, it's got a heart singing so joyfully. Just look about, you overdo yourself to check it out. Can't you feel a brand new day? Can't you feel a brand new day? Can't you feel a brand new day? Can't you feel a... Ik wens jullie allemaal een hele fijne dag. Ik ben trots op iedereen die hier staat. Dankjewel. Vrede en vrijheid voor iedereen. En ook nog bloemen. Ik ben zo blij dat ik Karin Bloemen heet en geen Steffi Graf, dit terzijde.